Nou, je bent hier op een wielerpalen. En onze plannen zijn wel aardig duidelijk, denk ik. Het is de bedoeling dat wij vanaf 6 december tot en met 30 december onze week veranderen in een kerstdorp. En dat ten behoeve voor een goed doel. Jaarlijks herhalen en dit jaar is het voor de kankerbestrijding. Hoe brengt het dan geld op? Dat doen we door middel van een loterij. De loten binnen te verkrijgen voor 1 euro het stuk. Prachtig mooie prijzen. Voor 2 weken terug had een keukenbedrijf hier aan de Tierdiek het nog een keuken beschikbaar gesteld van 6100 euro. Dus die medewerking van het bedrijfsleven is fantastisch. We hebben een kerstsingeltje gemaakt. En die opbrengst van al die dingen die gaat naar de kankerbestrijding in dit geval. Daarom zingen de kerstmannen dit lied. Over liefde en vrede geen verdriet. Ho, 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 schreeuw het van de daken. Ho, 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 dit liedje moet je raken. Je bent aardig betierd bij net. Ja, maar dat moet wel. Hè? Kijk, het is het eerste jaar dat we zoiets doen. Dus er is geen ervaring. En net zoals nou, het is wat regenachtig. Voor hetzelfde als het een paar weken regen had en dan is het laat geweest. Want het is echt de hele week. Tierdiek, woonwagenkamp, nog een stukje oude Lune met die woonschepen daar. Dus best veel werk. En omdat we geen ervaring hebben, dachten we moeten maar op tijd beginnen, toch? Hoe eerder, hoe beter. En dan ben we zeker dat Kerstdorp opent worden op 6 december. Met mooi gezicht direct. Ik hoop het. Met van de rest eromheen. Hier de buurtbewoners zullen zelf ook nog wel wat ophangen en de boel versieren. Dus. En dan de lantaarnpaal nog even uit. Dan ligt het helemaal mooi natuurlijk, hè, door de hele wijk heen. Ja, die ging uitlopen, hè? Ja. En de taakstemming van de gemeente, die zou je bedoelen wel uit, of hoe gaat dat? Van de gemeente, ja, we hebben bij Centhezen proberen te informeren of het lukt. Maar ze zijn er nog steeds mee bezig. Nou ja, lukt het niet, dan moeten we er toch een oplossing voor vinden om dat echt allemaal uit te doen. Want dan is het zo sneu, dan zie je juist niks van die kerstdorp natuurlijk. En een trieëntrok knippen. Nee, even een kastje open en partij. Nou mensen, help ons. We kennen het niet alleen. Koop onze kerstsingel, 5 euro het stuk. Koop de loten, 1 euro het stuk. Voorverkoopadres Rienespel, wel bekend, staat ook op aanplakbiljetten. En bij mij. En tot ziens in de wielerpalen.